Dus in het kader van het CCBT-project Irrigatie in Bio liggen hier in de koepels eigenlijk verschillende irrigatietechnieken naast elkaar. Enerzijds druppelirrigatie met T-tape. Dus daar is een beetje de vraag van, is het eigenlijk belangrijk hoe dat die T-tape gepositioneerd is om dan, en heeft dat een effect op de groei en ontwikkeling van uw gewas en op uw uiteindelijke opbrengst. Dus daarom hebben we eigenlijk enerzijds gekeken naar wat gebeurt er als we 1 T-tape per gewasrij leggen. En dat dan vergeleken met 1 T-tape tussen de dubbele gewasrij. Dus dat is eigenlijk half zoveel darmen in theorie. Hier in praktijk hebben we dat aangepakt door 2 dezelfde T-tapes dicht bij elkaar te leggen. Maar op een praktijkbedrijf kan je dan eigenlijk evenveel water geven door gewoon een T-tape met meer afgifte. Daarnaast hebben we ook gevarieerd in de frequentie van watergift. Dus een deel van de planten heeft eigenlijk op dagelijkse basis water gekregen. Op basis van de instraling werd dat dan berekend. En een ander deel van de planten heeft eigenlijk dezelfde hoeveelheid water gekregen, maar dan op twee vaste dagen per week. Dus om de 3 dagen een watergift met dezelfde hoeveelheid water dan dat de andere planten die op dagelijkse basis gekregen hadden. Om zo eigenlijk te zien of dat er een effect is van toepassingstijdstip op wortelgroei en op gewasontwikkeling. En hier in de tweede serre liggen eigenlijk de behandelingen met druppeldarmen en steekpennen. Dus we hebben enerzijds een object waarin dat de steekpennen 2 weken op de plantpot gezeten hebben en nadien tussen de pot verstoken zijn. Dan hebben we een object waarin dat de stekers van in het begin tussen de plantpotten gestoken geweest zijn en daar continu blijven zitten zijn. Een derde object heeft dan eigenlijk de stekers continu op de plantpot, dus doorheen heel het seizoen op de plantpot. En als laatste object hebben we een object met strookberegening. Bij het object met strookberegening is het wel zo dat we helemaal in het begin van de teelt, dus als de planten nog met hun bladeren dicht tegen de grond hangen, wel gewerkt hebben met de steekpennen ook om water te geven, om toch te zorgen dat de ziektedruk al niet van in het begin van het seizoen te hoog is eigenlijk, doordat de planten nat staan van de strookberegening. En ook op het einde van de teelt is er niet meer met strookberegening water gegeven, maar opnieuw overschakeld op die steekpennen, opnieuw om de vochtigheid niet te hoog te laten oplopen. En we zien duidelijk naar onkruid toe dat strookberegening wel breder water geeft en dus ook over een bredere oppervlakte het onkruid doet groeien. Hè. En tot slot gaan we ook nog kijken wat het effect is van de aanwezigheid van anti-worteldoek op enerzijds onkruidonderdrukking en anderzijds op de beperking van de verdamping. En of dat dan uiteindelijk een invloed heeft op uw opbrengsten die je kan verwachten.